Hoi, vandaag gaan we het weer hebben over een Lunnemann-kaart. En waar ik ben bij gebleven is, dat is namelijk de ster. En die ga ik aan jullie laten zien. Deze, nou ja, zoals je weet, daar werk ik zelf mee. Van Gilles Reverie zijn de kaarten en van Giro Baschetti, die heeft het getekend. Goed. Maar ik ben begonnen met deze setkaarten. Dat is eigenlijk een beetje de set waarmee je kan beginnen. Maar ja, wat je wil, je kan ook met een andere set beginnen. Maar deze is vrij goedkoop, geloof ik 5 of 10 euro. Dus dat is makkelijk te doen. Dus als je denkt van nou. Maar misschien denk je, ja, die kaarten spreken me niet aan. De Cartier Moody. Kan ik me ook voorstellen. Tenminste, dat heb ik zelf. Dus daarom ben ik met deze in zee gegaan, zeg maar. Maar ja, het is eigenlijk voor jou, want er zijn nog veel meer Lunnemann kaartzetten. Dus kijk even voor jezelf welke jou aanspreekt. Maar goed, omdat ik dus hiermee begonnen ben, met de eerste kaart ook, ga ik daarmee mee verder. En zal ik zeggen wat ik op de kaart zie. Even kijken, kan je het goed zien zo? Oké, dan ga ik even voorlezen. Nou ja, eigenlijk is er niet zoveel op te zien hè, op de ster. Harten 6, rode kaart, dus op zich vrij positief. Dat absoluut, hij is eigenlijk zeer positief. Op de kaart van de ster zijn vele sterren te zien. Een sterrenhemel aan de lucht, die vrij donkerblauw is. Beneden aan zijn de rotsen te zien met water eromheen. Zie je? Klein beetje een waterpartijtje wat je ziet. In het medaillon staan 6 hartjes, wat ik al zei. Harten 6, het is een rode kaart, dat had ik al gezegd. Zeer positieve kaart, de ster wordt niet gebruikt als persoonskaart. Tenminste niet dat ik weet, dus ik gebruik hem er ook niet voor. En misschien zeg jij wel van ja, ik gebruik hem wel ook als een persoonskaart, maar daar heb ik zelf de andere kaarten voor. Nou ja, goed hè, weer even het onderscheid maken tussen positief en zeer positief, gematigd positief en gematigd negatief. De kaart valt in de categorie zeer positief, dus de kaart staat erg op zichzelf. Dat betekent dat als de andere kaarten omheen komen te staan, die wat negatiever zijn of best wel negatief, zoals de berg, dat is op zich geen punt, want deze die staat sowieso op zichzelf en die wordt niet beïnvloed door de andere kaarten die er omheen liggen. Ja, klopt. Nou, de ster. Ja, weet je, als deze ster valt, dan is het eigenlijk over het algemeen goed nieuws. En dat je wensen verhoord kunnen worden. En eindelijk is voor jou de tijd aangebroken om te gaan doen wat je heel erg graag doet. Er staat meestal voor een wensvervulling. Kijk, daar kan je hem zien. Nou goed, wat ik al zeg, de ster staat dus echt voor geluk. Een wens die uit gaat komen. Wat wil je? Wat wil je doen? Die tijd is er nu gewoon rijp voor. Dat je dat kunt gaan doen. Het kan wel op allerlei vlakken zijn. Hè? Op je werk, op gezondheidsgebied. Het kan ook zijn. Het kan ook met relaties te maken hebben. Een relatie wat betreft vriendinnen kan het mee te maken. En misschien wil je wel gaan verhuizen. Dus eigenlijk alle items, alle onderwerpen waarvan jij denkt van, daar heb ik een vraag over. Die vraag stel je en de kaart van de ster komt eruit. Het is gewoon echt heel mooi. Nou ja, goed, jullie weten, ik werk dus ook met de ster. Even kijken of ik, ja, met de ster op zijn kop. Dat ik dus dat ook doe. En als het dan op zijn kop is, ja, dan is het eigenlijk dat het geluk nog niet naar je toe kan komen. Bekijk nog even omheen welke kaarten er omheen liggen, waar het mee te maken kan hebben. Maar andersom is wel een beetje echt wel een ding. Dan kunnen er eigenlijk juist weer tegenslagen komen. Onbegrip, dat leidt weer tot een persoonlijke terugval. Dat is dan wel weer jammer, maar ja, dat is ook vaak voor even, waar je even doorheen moet. Een leermoment
dat gaande is wat vanzelf weer recht komt. Want je hebt echt, het gebeurt zo vaak dat je, het is eigenlijk meer een soort golfbeweging. Dan gaat het even wat minder, dan gaat het even wat beter, weet je wel. En zo af en aan is het leven. Ze zeggen het, maar het is ook zo. Goed. Vraag raad aan mensen die jou hierin kunnen bijstaan. En krop het niet op. En zorg dat je er toch even doorheen gaat, zeg maar. Maar dat is dus even als die andersom valt. En als je daarmee ook werkt. Als je daar natuurlijk niet mee werkt en je werkt alleen met kaarten rechtop. Kijk dan even zeker naar welke kaarten eromheen liggen. Oké, even kijken of ik nog iets vergeten ben. Ja, dus dat je even moet wachten als de kaart op zijn kop ligt. Dat je nog even moet wachten op het geluk. Wat je ten deel valt. De ster in je dagelijks leven. Nou goed, een sterke kaart, dat vaak betekent dat er gewoon goed nieuws aankomt, blij nieuws aankomt. Nieuws wat je niet verwacht, waar je op hebt gehoopt of wat je dus even naast je hebt neergelegd van, nou goed, ik kijk wel wat er gaat komen, ik ga me niet, geen controle, dat je eindelijk die controle kon loslaten. Dat je eindelijk denkt van ja, ik ga ervoor, maar niet met de controle, niet elke dag meer aan denken. Je hebt het gemanifesteerd, je hebt het in het universum gezet van zo wil je het hebben. En precies zoals je het wil hebben, want het is wel heel belangrijk dat je dat doet. En niet half, want het universum pakt gewoon echt op wat jij zegt. Dus als je dingen half zegt, dan krijg je het ook half. Dus benoem het goed. Benoem het alleen positief. De positieve woorden, niet de negatieve woorden van ik wil geen, nee, ik wil. En dan, weet je wel, want, geen en niet, dat kent het universum niet. Dus daar heb je niks aan. Dus alleen maar positieve woorden. Je manifesteert het, je zet het in je geest, je zet het vast, je laat het los, maar je laat het echt los. Dus de controle is er niet. En dan ineens krijg jij die ster. En dan zal jij zien van, wauw, oké, het komt op mijn pad. Maar ik heb het eigenlijk niet meer over nagedacht. En dan komt het uit liefde op je pad. Dat is het. Nou goed, op je werk, als je een werklegging hebt, dan kan dit dus ook promotie betekenen. Dan is dat weer anders, is ook hartstikke leuk. En dan kan het weer promotie betekenen. Leg je hem dan weer andersom, dan is er geen promotie. Dat is natuurlijk het logische gevolg. Maar zo, promotie. Vertrouw op dat lichtpuntje, er komt een meevallen, de lucht glijdt weer op. En je kunt een wens doen. Ja, wens. Een en al wens, die kaart, echt. Nou, wie weet komt er succes op je pad. Kans is echt erg groot. Ontwikkel je zelfbewustzijn, ook belangrijk. Dit is de tijd hiervoor. Deze kaart die kan dus ook wel staan voor spiritualiteit. Jullie weten misschien dat ik nog heb gezegd dat in mijn andere kaartleggingen dat de zon en de maan, als je die samen hebt, zon en maan, dat die voor spiritualiteit staan, klopt. En deze eigenlijk ook. Want de zon, de maan, de sterren. Ja. Tip. Het geluk lacht je toe. Je wensen komen uit en er komt een goede afloop. Grote kans. Een positief gevoel. Nou, ligt de kaart andersom, dan kan het betekenen dat je niet in je geluk gelooft. Dus het is ook wel een hele goede eye-opener van, ik geloof niet dat dit op mijn pad kan komen, want er komt nooit wat op mijn pad. Ik maak alleen maar vervelende dingen mee. Waarom zou het op mijn pad moeten komen? Want waarom zou het universum dit voor mij in petto hebben? Want als je voor een dubbeltje geboren bent, dan word je net een kwartje. Bla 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 bla. Ja, als je dat in je hoofd hebt en je gelooft daarin, nou ja, dan is de kans ook wel klein dat inderdaad echt iets leuks op je pad zou komen. Want waarom zou het op je pad komen als je daar niet voor open staat? Dat zou ik niet weten in ieder geval. Maar weet je, hij kan dus ook staan om jou een eye-opener te geven, te triggeren van, hé, hallo. Je gelooft niet in mij, weet je wel. Je gelooft niet in mij, je gelooft niet in het geluk. Even over na te denken.
Oké, nou ja, ligt de kaart andersom, dan kan het betekenen dat je niet in je geluk gelooft. Dat zei ik al. Of het kan internet betekenen. Dat is waar ik hem dus voor leg. Want ik miste een kaart. Denk, oké, social media, weet je wel, internet. Ik heb best wel vaak dat ik voor mezelf, omdat ik met internet werk en met social media en weet ik veel allemaal, dat ik daar een kaart voor wil hebben. Maar die is er niet, want ja, in die tijd was natuurlijk nog geen internet, logisch. Dus ik heb deze voor internet, heb ik die zeg maar in het leven geroepen. Social media, Facebook, you name it. Kijk, voor Twitter kan je weer die vogeltjes gebruiken. Twitter is natuurlijk zelf ook weer zo'n blauw vogeltje. Nou, social media, dat is dus waar ik hem voor gebruik. Ja, Twitter, Tinder, Happen. Dat kan ook allemaal, kan je het ook voor leggen natuurlijk. Nou, wat ik wel heb gelezen in het boek, of in de aantal boeken wat ik van heb, waar ik mezelf eigenlijk niet voor gebruik, maar het is eigenlijk best wel logisch dat die ervoor is, hè, voor de psychiatrie. Maar dan zou er misschien ook een toren naast kunnen liggen, zodat je echt met de psychiatrie gebouw, zeg maar. Het kan ook zo zijn of dat iemand heel veel zorgen, heel veel dingen meemaakt, maar dat echt ook een psychiatrische ziekte heeft, weet je. In feite kan die ook verstaan. Even terzijde, even een hele andere blik op de ster. Persoonlijkheidskenmerk. Als je denkt van, nou, ik heb bijvoorbeeld een leuk iemand ontmoet en ik wil als karakter weten van diegene en dat je fotorieden moeilijk vindt, kan je in feite ook met de kaartjes vragen. En dan zeg je gewoon van, hoe is diegene qua karakter? Wat voor persoonlijkheidskenmerken heeft diegene die ik leuk vind? Het kan ook zijn dat je denkt van, ik vind die leuk of ik vind die persoon leuk, dus ik vind er 2 leuk of zelfs 3, weet je wel. En wie moet kiezen en ik weet het niet. Nou, in principe kan je met de kaartjes kijken wat voor persoonlijkheidskenmerken diegene heeft. Nou, trek je de ster, dan is het zo dat iemand gewoon helemaal goed in zijn vel zit, tevreden is, happy is. Het geluk lacht ook hem toe, maar hij voelt het ook zo. Diegene voelt het ook zo van, ben je geboren met een gouden lepel, wat ze wel zeggen, in mijn mond. Maar hij voelt het ook zo. Hij is gewoon opgewekt, opgeruimd, weet je wel, dat is het gewoon. Blij, een blij persoon, gelukkig. Met veel succes in zijn leven. Dat is meestal ook wel, tenminste dat zie je wel vaak. Iemand die positief in het leven staat en dit ook uitstraalt naar buiten toe. En in je kracht staan. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen, sta in je kracht. Dat is deze kaart die daar ook voor geldt. Dus als je dus persoonlijk eens kenmerkt en je trekt de ster, of de ster, dan zit je wel geramd. Ja. Maar ja, misschien denk je, nou dat wil ik niet, ik heb liever een bad guy. Persoonskaart. Nou, geen persoonskaart, dat zei ik hoor. Het is geen ster, is geen persoonskaart. Het kan wel staan voor de nacht. Dat is natuurlijk ook logisch. Ja, als jij een vraag hebt van wanneer is iets gebeurd en de kaart staat voor 's nachts of in de avond. Of dat dit kan ook een kaart zijn die over dromen gaat, specifiek. Trek je deze kaart om te weten of iets snel gaat gebeuren of dat iets nog even op zich laat wachten. En je trekt dus de ster, dan is de kans groot dat het snel gaat gebeuren. Nou, en dan bijna als laatste, wat voor werk past bij je. Hè? Dat doen we ook altijd, even wat voor werk bij je past. En je trekt de ster. Dan kan het dus gaan om een nieuwe baan. Dat sowieso. Dus heel wat anders dan dat je nu doet. Of misschien wel wat je nu doet, maar dan ergens anders. Een andere baas of zelfs misschien ga je voor jezelf beginnen. Dat kan ook. Maar in ieder geval kan voor een nieuwe baan staan. Het kan zelfs gaan om een droombaan. Dus om een baan die echt aan je hart ligt. Een baan die je altijd al hebt willen hebben. Kan heel goed.
ook te maken hebben met werken in de buitenlucht. Want ja, ster, buiten. Je moet er maar een beetje denken van, hoezo, oké, ja, sterren, buiten, weet je wel. Het is gewoon heel eenvoudig. Of de luchtvaart, astronomie, astrologie, kan allemaal. Of inderdaad, wat ik eigenlijk al zei, een spirituele baan. Hè? Kan ook met de zon en de maan, het maantje, maar ook met de ster. Zelfs kan u verstaan voor de baan als wiskunde, dus de wiskundedocent. Het zou ook kunnen, heel de andere kant op, ik weet het. Maar in feite, ja, kan dat natuurlijk ook. Of juist weer theologie, een godgeleerde, daar kan deze kaart ook voor staan. En dan echt als laatste, in combinatie met de andere kaarten. Nou ja, trek je de ster met de ruiter, dan komt er goed nieuws op je pad. Er komt goed nieuws op je pad. En als laatste de zon. De zon, sterren. Dus trek je de zon met de sterren, een onverwachts groot succes, een helder doel voor ogen hebben. Dat klinkt mooi en dat is leuk, want dan denk je eindelijk van, ja, ik weet precies wat ik wil, hoe ik het ga doen. En ja, dat is gewoon een hele mooie afsluiter voor nummer 16, de ster. En mocht je een vraag over hebben over de ster specifiek, of dat je zegt, nou, of een ster met een andere kaart, of iets dat je opvalt, of geen leggingen natuurlijk, want daar zijn andere sites voor. Maar echt specifiek even een vraag over de ster op zich, of over andersom dat die ligt, vraag het me. En dan de volgende keer, ik weet niet wanneer, want dan zal het wel weer een verrassing. Want meestal doe ik er nog filmpjes tussendoor die ik dan denk van, oh leuk, die legging heb ik gehad met een klant, of die doe ik zelf, of het is me opgevallen. Ja, dan gaat er natuurlijk even een legging voor. Door mijn enthousiasme. Maar, goed, na de ster komt de ooievaar. Jee, daar heb je hem, de ooievaar. En daar ga ik het de volgende keer over hebben. Die is een kaart waar ik gewoon heel veel over kan vertellen. En die staat zeker voor personen. Kan zeker voor personen staan. Zwangerschap, verandering. Nou, you name it. Ik ga het de volgende keer met jou over hebben. En mocht jij misschien, is dat ook wel leuk als jij een vraag hebt over de ooievaar. Dat je denkt, dat wil ik eigenlijk wel weten. Of hoe zit dat? Niet in je eigen legging wat ik al zeg, maar gewoon over het algemeen. Wat betreft met de ooievaar. Of dat je zegt, waar staat hij voor? Of sowieso dat je denkt, nou staat hij daar en daar ook voor. Je mag het hieronder zetten, onder de ster zeg maar. De vraag over de ooievaar. Want dan neem ik die meteen mee in het volgende filmpje. Als je dat leuk vindt. In ieder geval neem ik de vraag mee. Nou, oké, dat was hij dan weer. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer maar weer. Tot ziens.